nieuwe lente. Ja, het is mei, lente. En er is licht aan het einde van de lange donkere tunnel. De lange adem wordt beloond. De terrassen zijn weer open. Er mag weer geluncht, geborreld en vanaf 19 mei zelfs gedineerd worden op het terras. Zelfs een ontbijtje op de vroege morgen kan op het terras worden besteld. En na al dat eten kan er ook weer lekker gesport worden in de sportschool. Om je de volgende dag uit te leven in een pretpark of dierentuin. Nederland gaat steeds meer open en dat is heel fijn. Na de lange donkere maanden die achter ons liggen. Met geen enkel uitzicht en veel verdriet en ellende. Ja, er kan nog veel niet. Het is nog met regels en restricties en we moeten er iets meer bij nadenken. Maar laten we blij zijn dat er al zoveel weer kan en mag. Niet meer opgesloten in je huis. Maar na een mooie wandeling of een lange werkdag nog even een drankje op het terras. Of een dag op. Het mag weer. Stap voor stap terug naar ons normale leven. Een songfestival in Nederland met publiek. Een half jaar of een jaar geleden ondenkbaar. Nu kan het. Play-offs in het voetbal met supporters live op de tribune. Weer mensen horen juichen na een doelpunt. Normaal vanzelfsprekend. Nu voelt het als iets wat bijzonder en nieuw is. Een enorme opluchting dat dit weer kan. We zijn er nog niet. Zeker niet. Maar wel een heel eind op de goede weg. Zou het inderdaad die mooie zomer kunnen worden waar men het over heeft? Laten we er samen voor zorgen dat dat weer kan. We hebben een zwaar jaar gehad. We komen van heel ver. Laten we hopen dat het vanaf nu alleen maar beter gaat. Niet weer een stap terug, maar vooruit. Wel die vakantie. En straks ook weer in een café of restaurant plaatsnemen. Weer een avondje aan de bar. Een festival. Wat zou het mooi zijn. Wat zou het prachtig zijn. We zijn er nog niet, maar wel op de goede weg. Laten we met elkaar die goede weg blijven volgen. Naar een prachtige zomer. Samen.